opgroeien in oorlogstijd. De meeste bern in Nederland zullen dat gelukkig niet mooi meiden. Maar het is wel wichtig om erbij stil te staan. De leerling van groep Zoon van de Frissel en de Teun de Vrieskwalle in Veenwouden houden daarom tiertje een betinking. Dat dienen ze bij het oorlogsmonument in het dorp. We vinden zelf de oorlog echt een heel belangrijk onderdeel, omdat het eigenlijk gewoon net leuk is. En omdat we dan eigenlijk wel liever met vrijheid leven dan met oorlog. De band betochten de 4 Veenwoudsters die in de Tweede Wereldoorlog om het leven kwamen binnen. Dat dienen ze onder oren trokken dichten van te lezen. Vrijheid is hen ontgaan. Wij zijn in vrijheid ontstaan. Zij streden voor onze vrijheid. Nu leven wij met blijheid. Met de namen van hen die vochten staan in onze harten geschreven. Ik weet zelf wel dat oorlog net zomaar iets is. Dus daarom herdenken we in Oekraïne, daar herdenken we ook om. En het is net zomaar iets. Burgemeester Agricola van Dantemerdiel wie ook bij de betinking. Hij vertelde hoe de verhalen die hij weer van zijn oren meekregen had over de oorlog. Ik wie toevallig juist nog even bij mijn huideman en dat heeft er nog wat hand. Dat ik toen badde. En hoe behind het leven weer. Dat meest net met zizek doen wat ze zizek wonen. De leerling lei een blom bij het monument. Daarna weer het tijd voor een minuut stilte. De betinking wordt afsluiten met het spelen van The Last Post. Een muzikaal stuk dat vaker bij betinking spelen wordt. De Tweede Wereldoorlog is al haast 80 jaar lien, maar toch griepen de verhalen de band aan. En ze begrijpen nou heel goed wat oorlog inhoudt. Door de actualiteit in Oekraïne, uw band dat ik dagelijks met hem uitzien. Sinds komt de oorlog en de verschrikkingen ervan, ja, komen de huiskamers binnen via de media en natuurlijk ook sociale media. Dus band krijgt er een proto mooi en daar moet je ook praten. Ik moet tegen de toekomst.